Het Sint-Thomaslieden begint alle jaren op de 21 december, de dag van de heilige Sint-Thomas. En het gaat terug rondom Oudjaarsdag. Het kloklieden is van oudsher bedoeld om de boze geesten te verdrijven. Maar het aantal mensen dat weet hoe je de klokken trekt klinken laten matten, is de laatste jaren sterk aangenomen. Ja, vroeger was het wat een traditie van eigenlijk alle boerenarbeiders hier in de buurt. Er zijn nog harders mensen, je bent nog niet net zoveel boeren meer. Dus ja, die hele oude generatie die raakt stadig aan wat, of ze kennen het om fysiek gewoon net mee doen. En jonge aanwas, die heeft al wat oren interesses. Om de dags voor te zorgen dat er genoeg kloklieders blijven, zijn er maatregels naam. We proberen dat met een cursus dat ik wel wat, toch uw klokliedersaantal wat op peil te houden. Dus hebben we juist jong hebben we aan het oefening geweest, jong hebben we weer les. En dat valt me ook niks aan. Je best goed.